Beste Genkenaren, ik wil u ook heel graag bedanken voor het vertrouwen dat ik gekregen heb met de verkiezingen. We hebben met CD&V een hele mooie score neergezet. En ik ben ook heel blij dat het beleid dat we gevoerd hebben de afgelopen jaren ook beloond is geworden. Met dat sterke mandaat zijn we natuurlijk nu in bespreking ook met twee andere partijen, N-VA en Vooruit, om te kijken met welke coalitie we de komende zes jaar Genk zullen besturen. Als ik terugkijk naar die afgelopen weken, was het weer een pittige campagne en hebben we met alle partijen inderdaad het verhaal verteld van hoe kunnen we Genk nog beter maken. En daar zitten natuurlijk heel wat elementen in waar ik denk dat we ook de komende zes jaar op moeten inzetten. Wat ons betreft, en dat hebben we ook gezegd, we willen absoluut verder inzetten op die veilige, warme stad, maar ook waar het proper is en waar het goed wonen is. Ik denk dan ook aan onderwerpen zoals betaalbaar wonen, groen onderhoud... Uh, hoe gaan we om om ervoor te zorgen dat onze stad nog properder wordt? Wel, dat zijn allemaal ingrediënten waarin we zeker gaan op inzetten de komende zes jaar. En ik wil dan graag ook eindigen met alle kandidaten van alle partijen hier in Genk te bedanken. Want ik vind het heel knap dat er zoveel Genkenaren zijn die ook verantwoordelijkheid wouden opnemen. En ik weet, er is heel vaak discussies over politici. Maar geloof me, het zijn wel politici die uw stad besturen. En we hebben in het verleden over de partijen heen ook altijd heel goed kunnen samenwerken in de gemeenteraad. Daar is natuurlijk oppositie, daar zijn natuurlijk discussies, maar daar wordt een stad ook beter van als dat gebeurt. Dus bij deze toch een hele dikke dankjewel aan al die honderden kandidaten die de afgelopen weken hebben campagne gevoerd om zo uw stem te krijgen. En ondertussen zijn er 39 kandidaten gestemd voor de nieuwe gemeenteraad. En die nieuwe gemeenteraad zal op dinsdag 3 december aanstaande worden geïnstalleerd. Ik wil u daarvoor ook allemaal danken en ik hoop u natuurlijk de komende zes jaar als burgemeester nog heel vaak te zien in onze mooie stad.